Und zurück im Theater. Dat zijn de Rundfunk Boys. Na Wachstum, Smetsen en Torenstrangschrei heet de nieuwe voorstelling van Tom van Kalmthout en Niek van der Velde Schau. En waarom dat allemaal in het Duits moet, geen idee. Dat vraagt Dolf aan de heren zelf. Heren Rundfunk, willkommen. Deutsch, macht das alles geiler? Jawohl, sicher. Sicher? Ja. Es gibt so viel Fleisch. Zu viel Fleisch? Ja, die Sprache. Zullen we het gewoon in het Nederlands doen? Ja, kan. Zeker. Zeker. Ik had toch het idee dat we de stap over de grens zouden kunnen maken. Ja. Maar Nee. wat ik lees en zie als ik bij jullie in het theater ben... jullie trekken ook veel jonge mensen in het theater. Ja. Hoe zwaar is het om hier te zijn? Ja, dat is wel echt verschrikken, ja. Ik schrik me helemaal rot, joh. Ik weet niet wat ik zie. Dit zijn ze. Ja. Dit zijn ze. Het theater. Maar kijk, Maar we hier zien zit het ook- geld, hè? Hier zit het grote geld zit Ja, hier. Ja, precies. dit is het linkse tuig. Ja, fijn dat wat het is. Waarmee slaan jullie me dit keer om de oren? Het is een aanschakeling van sketches, wat ik een vreselijk woord vind. Maar wat krijg ik te zien? Wat mag ik meemaken? Ja, nou ja, de voorstelling heet Schau. Ik zou willen zeggen dat het losjes misschien een beetje gaat over de schau die je als mens speelt in het leven. Dus... Dat wij allen doen alsof we iets zijn wat we niet zijn? Alsof Ja. we gelukkig zijn, alsof we succesvol zijn, alsof we blij zijn. Dat Je soort praat nu dingen. echt voor jezelf, hè? Ja, zeker. Toch? Ja, zeker, Maar zeker. jullie Ja. praten jullie eigenlijk ook, want jullie spelen, ik zei sketches, typetjes. Typetjes niet, man. Nee, dat vind ik echt een vreselijk goor woord. woord. Dat is nog erger. Personages. Personages, Doorgeleefde personages. karakters. Ja, ja, ja. Acteur. Mensen van vlees en bloed. Fleisch en bloed. Vlees en bloed, ja, man. Zit er veel... Goed. Nou, Ik vind het een vrij normaal gesprek. Dus nu doen. lekker. Zit er veel van jezelf in de personages die je speelt? Nou ja, ik denk eigenlijk wel dat alle scènes wel een soort van voortkomen uit hoe wij naar de wereld kijken. Of frustraties of ergernissen of fascinaties. Dat Ja. soort dingen. Ja. Er zitten ook een hoop mensen in waarvan wij denken... Oh, of tenminste een soort mensen waarvan wij denken... het zou zo leuk zijn om dat een keer te spelen. Dan hoor je wat, zie je wat Ja, wil. ik weet wat- nou, ik was een keer bij een première en toen zag ik... dan heb je altijd naast een première, gaan mensen elkaar bedanken. Ja. En toen stond de regisseur naast de producent... en die gasten konden elkaars bloed drinken. En dat was aan alles duidelijk. Maar die waren alleen maar heel erg mooi weer aan het spelen... en allemaal steken onder water aan het geven naar elkaar... en ondertussen alles aan het weglachen, zo heel leuk. En toen weet ik gewoon dat ik dat opschreef en dacht... dit is leuk om te spelen. En dus hebben wij nu een scène van twee mensen die elkaar haten... maar een speech moeten geven en de hele tijd steken onder water geven. En wij luisterden in de auto podcast van die superdomme mensen... die heel erg levensadvies geven. Toen dachten we, het is heel leuk om... in scènes ben je altijd op zoek naar conflict... en eigenlijk hebben we alleen maar scènes met heel veel conflict. En we dachten, het is ook leuk om één scène te hebben... van gewoon twee gasten die de hele tijd zo met elkaar eens zijn. Dat is zo leuk. Te om te met spelen. elkaar Ja, eens. zo mooi wat je zegt, toch? Dankjewel. Dat is zo mooi wat Ja, je maar zegt. jij ook. Nou, dankjewel, dankjewel. Prachtig, echt, Ja, dat dat doet dus. me En dat veel. dan 10 minuten doen. Heerlijk. Het is een beetje voor de mensen hier. Een podcast is eigenlijk radio, maar dat je dan kan kiezen wanneer je luistert. En ja, over 7 minuten mogen jullie ze gewoon pakken en dan maak ik het helemaal af. Waarmee ik gewoon de volgende 3 vragen ben vergeten. Dat is gewoon wat het is. Dat is wat het is. En vaak zitten er dus ook in dit soort verhoudingen ook machtsverhoudingen, kan ik me voorstellen. Ik ga ervan uit, of vaak is er dan één toch wel de sterkste of de baas of de... Ja, het zijn nu wel vooral mensen die het heel erg oneens met elkaar zijn. Of elkaar heel erg niet begrijpen. Ja? Ik weet niet of wij heel erg Mensen die slecht naar elkaar luisteren. Ik denk, Ja, dat. Ja, we hebben van- één scène bijvoorbeeld van een man wiens vrouw net is overleden. En het er eigenlijk niet per se over hoeft te hebben. Maar iemand anders wil het er wel heel graag over hebben. Dus die man die komt weer op zijn werk na het overlijden van zijn ja, vrouw. en die blijft maar doorvragen hoe het nu gaat. En hij zegt, nee, we hoeven het er niet over te hebben. Nee, dat snap ik. Je wil het er natuurlijk niet over hebben. Nee. Het is vermoeiend, lijkt me, om het de hele tijd over te hebben. Ja. En dat dan ook weer eindeloos uitsmeren. En dan kom je thuis en dan doe je de deur open. Ja. En dan is ze er niet. Ja, dat zit erin, ja. Ik heb het allemaal meegemaakt. Ja. Waar komt het? Komt uit je eigen ervaring. Heb je er ook nog tipgevers? Krijg je DM's van mensen van dit zou je moeten doen? Lig je in de bosjes tegenover huizen? Waar had het Wij van? krijgen vaak tips, ja. En die zijn vaak heel Waardeloos. waardeloos. Het is echt, dat is echt bizar. Mensen zeggen altijd tegen ons, daar kan je zo een scène van maken. En dat zijn echt dingen waar je echt nooit een scène van kan maken. Nee, dat is een niet. wonderlijk iets, ja. Ja. Hebben jullie een absurditeitsspier? Dat is namelijk een woord wat ik nog nooit gelezen had. Maar het staat nu in mijn... Oh, leuk. Ken jij de absurditeitsspier? Dat is een spier die je bij absurditeit... Ik denk dat wij die wel in hebben, ja. Ja. Betekent dat je... Nou, eigenlijk is de regel bij absurdisme toch gewoon... de rest is normaal en één iemand is raar... of één iemand is normaal en de rest is raar. Ja. En dat moet je eigenlijk altijd proberen te vinden ergens in.
Juist. Ja. En in jullie zalen, hoe is dan de verdeling? Jullie zijn normaal en de rest is... Nou, dit is wel anders, ja. Ja, Een zaal vol debielen en 2 hele normale... Nee, ik weet het niet zo goed. een zaal voor betalende mensen. En En 2 mannen die daar heel goed van leven. Hoereren op het podium. Is het waar dat jullie met een vrachtwagen het land rondrijden? Waar heel groot... Wij hebben nu... Ja, we hebben een mooie... Vertel, vertel. We hebben dus een poster waar wij hebben echt 2 hele domme koppen op onze poster. We zijn een soort oude Duitse showmasters op die poster. En we zien er echt super dom uit. En als cadeautje hebben wij na de première gekregen dat de vrachtwagen waar ons decor in zit helemaal bestickerd is met onze domme koppen. Dus als je dan achter die vrachtwagen rijdt, zie je onze domme koppen de hele tijd. Dat is Heerlijk. schitterend. En we hebben de vrachtwagenchauffeur geïnstrueerd om 60 op de linkerbaan te rijden. Ooit had Jeroen van Merwijk, de grote Jeroen van Merwijk, had achter op zijn busje staan onderweg naar weer een aantal ontevreden klanten. Wat ik ook een hele fijne... Ja. Jullie beginnen de show met een disclaimer. Wat ik trouwens ook voor dit programma geen slecht idee vind. Wat gebeurt er in die disclaimer? Dat gaan we niet helemaal verklappen. Maar Nee. die disclaimer is een beetje voortgekomen uit het feit dat... omdat wij dus heel jong publiek hebben... hebben wij ook publiek dat niet per se getraind is met naar theater te gaan. Juist. Dus er zitten mensen gewoon rustig op rij 1 met hun flitser aan, scènes te filmen. Mensen met zakken chips, mensen die bier gaan halen halverwege. Dat soort dingen. Sinds corona zijn mensen echt gek geworden. Ja, mensen doen echt... Maar ik heb onlangs de Ramadan-conferentie gedaan, 5 shows. En dat was precies hetzelfde. Het is iets ander publiek. En mensen zitten gewoon te filmen en Ja. ook hun eigen neusgaten aan te lichten. Dat je denkt, doe het gewoon niet. Dat soort dingen, ja. Dus Ja. wij dachten toen, we moeten daar toch iets mee. Dus we moeten een disclaimer maken. En toen dachten we, laten we die dan ook enorm ontsporen. En nou ja, goed, daarvoor moet je maar naar Daarvoor moet je theater. mee komen. Ja. Eén ding nog. Zit er voldoende naakt in deze show? Nee, heb je de Telegraaf gelezen toevallig? Ik lees de Telegraaf elke dag, vriend. Ja, we hadden een mooie recensie in de Telegraaf. Een hele positieve recensie, maar het enige minpuntje was dat mijn penis dit keer niet te zien was in de voorstelling. En ligt dat aan hoe het met je penis gaat of aan het feit dat je je kleren aanhoudt? Nee, ja, gewoon waren we een beetje klaar mee. Maar ik vond het Ja. wonderlijk dat er in de Telegraaf een hele alinea aan uit... Dat de recensent Ja. de hele avond op jouw blote lullen zit Er te was wachten gewoon een van die- vrouw van de Telegraaf die had Ja. zich echt verheugd op pik. En dat kreeg ze niet en dat vond ze zonde. Ik ken haar. Ik ga het gewoon zien. Inclusief, nee, zonder piemels. Sjouw is te zien in het theater. Tom en Yannick, oftewel Roentvoek. Dankjewel. Dankjewel. Spijkers met koppen. Dat